wat leuk dat je kijkt. We gaan weer lekker bewegen vandaag. En dat is hartstikke leuk en goed voor je. De Beweegcoach begint met een leuk spel voor kinderen. Doe je mee? Hoi, mijn naam is Perry en ik ben Beweegcoach. Ik ga vandaag 6 challenges laten zien met wc-rollen. 1. Ga in plankhouding klaar liggen. Pak een wc-rol en mik deze in de emmer. 2. Ga op je onderrug liggen, leun met je armen op de grond. Pak een wc-rol van de stapel en mik deze in de emmer. 3. Ga in 90 graden tegen de muur aan zitten. Leg 1 wc-rol op je linkerbovenbeen, 1 wc-rol op je rechterbovenbeen en 1 wc-rol op je hoofd. Probeer het zo lang mogelijk vol te houden. 4. De wc-rol. Leg 1 wc-rol op je hoofd. Loop richting de emmer. Sta 3 seconden stil op je linkerbeen. 1, 2, 3. 3 seconden op je rechterbeen. 1, 2, 3. Draai een rondje. Tik de grond aan. Ga vervolgens weer rechtop staan en probeer zonder handen de wc-rol in de emmer. 5. Voor de kleine Ronaldo's en Messi's onder ons. We gaan proberen hoog te houden met de wc-rol. Probeer het 5 keer. Als het meerdere keren lukt, mag dat ook. Nummer 6. We gaan jongleren in 3 stappen. Stap 1. Gooi de wc-rol van de ene hand naar de andere hand en vang hem weer op. Als het goed gaat, pak je de tweede wc-rol. Bij stap 2 gooi je 1 wc-rol de lucht in en de andere onderdoor. Stap 3. Het jongleren. Neem 2 wc-rollen in 1 hand en zorg dat je ze alle 3 in de lucht houdt. Ook voor ouderen is het belangrijk om in beweging te komen. Iedereen kan op zijn of haar manier meedoen. Zo blijven we allemaal in beweging en gezond. Doe maar mee. We gaan nu gewicht heffen en daarbij heeft u eigenlijk een flesje water nodig. De eerste oefening die we doen is, we duwen onze elleboog in onze zij en we strekken met een open hand het flesje water brengen we naar de schouder. Naar de schouder brengt u. Dus uw elleboog duwt u in de zij. U brengt hem naar uw schouder. Hou die elleboog in de zij. Keurig. Dit doen we ook aan de andere hand. Nadat u hem 10 keer heeft gedaan, duw uw elleboog weer in de zij en breng het flesje water naar de schouder. En hou die elleboog goed in de zij. Dit doet u 10 keer. Heeft u dat 10 keer gedaan, herhaalt u het nog 10 keer met rechts. Daarna herhaalt u het nog 10 keer met links. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken en het meedoen. Tot morgen!